De benzineprijs heeft in Nederland een dalende lijn ingezet als gevolg van de zakkende olieprijs. Beta, de brancheorganisatie van pompenhouders, verwacht dat de daling de komende dagen zal doorzetten. In Nederland zijn de prijzen sinds begin deze week met gemiddeld 6 cent gezakt. In juli kostte een liter euro 95 bijna 1,70 euro. De prijs ligt nu gemiddeld op 1,56 euro. De Shell aan de Noordelijke Rondweg in Breda behoort tot de goedkopere en rekent 1,49 euro per liter. Bij een pompstation in Meerlen nam Brabantien een kijkje om te zien of Nederlanders nog altijd de grens overgaan voor een voordelig volle tank. Ja, natuurlijk wel. Dat scheelt bij mijn de pomp in Ulvenhout. Dat scheelt zo al 5 centen.